Goedenavond, het is zondag 3 mei. Dit is Zeeland Nu. Super trots gevoel. Ik ben hier heel trots op, ja. De bouw van windpark Zebra langs het Schelde-Rijnkanaal bij Rilland is in volle gang. Het park is uitgerust met een vogeldetectiesysteem om ongelukken zoals van de week te voorkomen. Bij de Kreekraksluizen kwam een jonge zeearend om het leven na een botsing met een windmolen. Maar dat moet, als het goed is, niet kunnen gebeuren bij dit park, dankzij slimme camera's. Ik kan dus veel specifieker zeggen, is dit een gevaar voor de baan die de vogel vliegt? En moet dan de turbine stoppen of niet? Het kan dus zijn dat hij gewoon door blijft draaien, omdat hij kan berekenen, deze vogel ziet mij staan, kent mij al en hij vliegt de andere kant op. Zeewind heeft ervaring met dit systeem. Hun windpark Krammer is er ook mee uitgerust. Maar de eigenaar van het windpark bij de Kreekraksluizen heeft er niet in geïnvesteerd, ondanks herhaalde oproepen. Het is een duur systeem. Het vraagt extra onderhoud. Het zorgt er ook voor dat je windpark af en toe stopt. Zou het verplicht moeten worden? Als je het aan mijn hart vraagt, ja. En als ik het aan u als bestuurder vraag? Wat ons betreft vanuit Zeewind gedacht doen we dit altijd. Bij nieuwe parken, als er vogels in de buurt zijn waarvoor het relevant is. Er zijn heel veel vogels die vliegen lager. Ja, dan hoeft het niet. Maar als het vogels zijn die op de rotorhoogte vliegen, ja, dan vind ik het nodig, ja. Volgende week gaat de eerste turbine van het park al een beetje stroom leveren. Begin volgend jaar moet het hele park in bedrijf zijn. Bij een steekincident vannacht in het AZC in Middelburg is een 18-jarige man gewond geraakt. Hij is met meerdere steekwonden naar het ziekenhuis gebracht. De politie heeft een verdachte opgepakt. Het gaat om een 34-jarige man en hij was onder invloed van alcohol. Hij zit nog vast en zowel het slachtoffer als de verdachte wonen in het AZC. Voetballer Ruben de Jager heeft zijn contract bij Kloetingen verlengd. De aanvaller en huidig topscorer gaat daarmee voor het 5e seizoen spelen voor de koploper van de 3e divisie. Kloetingen staat op het punt de titel binnen te slepen. Met nog 3 wedstrijden te gaan bedraagt de voorsprong op FC Rijnvogels 6 punten. Komende zaterdag kan Kloetingen het kampioenschap al binnenhalen. Tentje opzetten, kampvuurtje aansteken en lekker jammen met andere campinggasten. Hier op het erf van Boer Vos in Oosterburg moet het vanaf volgend jaar allemaal gebeuren. Het is zo'n half jaar geleden dat Natasja en Arjan Vos de boerderij van hun ouders overnamen. Het terrein is bekend onder muzikanten vanwege de oefenruimtes waar zo'n 30 verschillende bands gebruik van maken. En die overname bevalt goed. Ja, het is wel hartstikke leuk om die creativiteit te zien die de bands die hier ontwikkelen. Ze oefenen bijvoorbeeld voor Koningsdag, voor speciale optredens. En ja, en dan klinkt het ook goed en is het ook leuk om naar te luisteren. Het stel komt nu met een nieuw plan. Het aangrenzende weiland wordt een muziekcamping. We hadden al langer de wens om eventueel camping te starten of over te nemen. Maar goed, we waren niet meer zo mee bezig. Maar goed, toen we dit gingen overnemen, toen bestond dat idee eigenlijk wel weer te ontstaan. Van, goh, zou het hier ook misschien mogelijk zijn? En zijn we dat gaan onderzoeken. En toen hebben we bedacht van, nou ja, misschien is het wel een hele leuke combi te maken met de muziek eigenlijk. De camping is voor iedereen, maar we willen eigenlijk wel mensen die graag muziek maken wel een plek bieden. Dat ze hun creativiteit kunnen ontwikkelen hier zo aan zee met mensen om zich heen of alleen. Omdat wij natuurlijk de combinatie hebben met de oefenruimte kunnen ze daar eventueel ook gebruik van maken. Eventueel optredens, dat soort dingen. De komende tijd zijn ze druk met de voorbereidingen. Het stel hoopt dat de eerste tentjes volgend voorjaar opgezet kunnen worden. Wat leuk dat u naar de 40ste internationale meimarkt bent gekomen. Kijk eens, u krijgt van ons lekker Zeelse babbelijs. En daar bleef het niet bij deze jubileumeditie. Deze man strooide ook grif met kortingen. Als u iets koopt, bijvoorbeeld voor €40, dan zegt ja, maar dat is een beetje duur hoor. Dat ga je niet betalen aan die marktman. Je betaalt €20. En dan kijkt die marktman, die denkt van ja, wat gebeurt er me nou? En ik betaal €20 erbij. En dat zag er in de praktijk zo uit. Nou, de eerste die ja zegt, die krijgt het door ons betaald. Ja. Oh! Nou, kom op. Wat heeft mevrouw gekozen? Een mooi dekbed. We willen heel graag trakteren. Dus als je nou denkt, sla je slag. Je mag ze niet allemaal meenemen, maar neem er een aantal mee die je zou willen hebben. Ja, geweldig. Een beetje overdonderd, maar ik vond het eigenlijk... Ja, ik vind het eigenlijk een heel leuk initiatief eigenlijk. Echt fantastisch. €50? Nee! Bij Van Dijk. Ja! Oh my god! Hey, kom! Ik dacht die €20 voor die parfum is al een dingetje. Maar ik heb gewoon een bon van €50. Joehoe! Jullie vinden de weg wel, hè? Tot ziens. Ja, zeker.
Vandaag trok een koufront over de provincie. Er was veel bewolking en geruime tijd regen. Op een enkele plaats kwam een bui tot ontwikkeling, soms ook met onweer. Met 15 tot 17 graden was het beduidend minder warm dan gisteren. Komende avond en nacht klaart het van het westen uit op, waarbij het gaat afkoelen naar 10 tot 12 graden. Lokaal kan mist gevormd worden. Morgenochtend verdwijnt de mist vrij snel en hebben we veel bewolking met plaatselijk nog een paar buien. Soms laat de zon zich ook even zien. 's Middags wordt het 15 tot 18 graden bij een zwakke tot matige west- tot noordwestenwind. Komende dagen draait de wind naar noord, later noordoost en wordt het wat koeler met rond de 14 graden overdag. Daarbij kan er vooral dinsdag nog een buitje vallen. De dagen erna blijven voorlopig droog. Tot zover het Zeeuwse nieuws en weer van deze zondag. Ik wens u nog een heel mooie avond en heel graag tot morgen.